In dit document staat exact wat er van nodig is om de gegevens van alle leden van de KNVB te achterhalen. Je hoeft er net eens een soort verstand van computers van te hebben. De beveiliging bij de KNVB is zo lek als een champs. Dat het echt zo makkelijk is, bewijst IT-specialist Timon van Ries. We hebben hem het document zien laten en als hij er even naar zien had, komt hij naar de volgende conclusie. Als het echt op deze manier werkt, dan is het zeer eenvoudig om gegevens van alle KNVB-leden op te halen. En ik denk net dat dat de bedoeling is. We nemen de proef op de som. Onder de hand van het document slaagt het Van Ries in een mum van tijd om gegevens van hem binnen te halen. Er binnen per handelingsvernedig, maar als ik maar een liedspietje handig binnen mijn computers is het makkelijk. Als ik dit nummer probeer, dan krijg ik de gegevens van iemand die ik helemaal niet ken. En daar staat een e-mailadres, een telefoonnummer. En op deze manier kan ik aan een tijdje proberen natuurlijk heel veel gegevens vinden. Hoe lang duurt het voordat bijvoorbeeld de selectie van Ajax en Heerenveen compleet is? Ja, dan is het alle nummers bij langs gaan, omdat het natuurlijk die nummers net wist. En dan is het al een tijdje bezig, maar dan krijg je natuurlijk een programmaatje maken die dat werk voor jou doet. En dan na een aantal dagen kan je al die gegevens wel binnenhalen. En wat zou dat, hoe de beveiliging? Ja, dit is, ik zou bijna zeggen, een beginnersfout. Profvoetballers en skijochters binnen meer als orenmeesken stelt op haar privacy. Ze binnen het publiek bezit en hadden er vanzelfs geen verlet van dat Jan en Alleman wit werd ze wenje of haar een belje kennen. Ja, laten we zeggen, dat zouden wel ernstige situaties zijn. Ja. Worst case scenario's in dat opzicht. Dus nee, dat moet voorkomen worden dan, denk ik, ja. Nevens Van Ries is de oplossing vrij eenvoudig. Het verplaatsen van die controle naar de computer van de KNVB zou dit probleem oplossen. En ja, wat voor handeling is dat? Is dat een kwartierwerk? Ja, een uurwerk, denk ik. En dan is het probleem net meer? Nee, klopt.